De emotie zit diep bij de bewoners van Beerzenveld. En hun inzet is duidelijk, die megastal mag er niet komen. Aan de veehouder dus de taak om zijn plannen zo duidelijk mogelijk uit te leggen en de gemoederen waar nodig tot bedaren te brengen. Ik denk dat het op deze manier gewoon voor ons... We zijn van plan om op een locatie de oude stallen af te breken en nieuw te bouwen. En we zijn van plan een biggenstal te bouwen van bijna 14.000 biggen. Dat gebeurde op een bestaande locatie aan de Knolsdijk in Beerzenveld. Ja, wij gaan protesteren om te zorgen dat zij zijn plannen intrekt. Ja, waar nu die boerderij staat en die schuren met die silo's, dat gaat er allemaal af. En dan komen die schuren daar. Dat is ongeveer recht in je achtertuin, of niet? Ja. Ja, we hebben het uitgemeten. Het is precies 150 meter hier achter het huis. Ja, nou, ik vind het echt verschrikkelijk. Ik bedoel, zo'n grote stal met zoveel varkens. Gewoon de lucht, die stanklucht. Je hoort overal dat het heel erg stinkt. De vrachtwagens die hier dan rondrijden en al die schoolgaande kinderen. Dat is gewoon gevaarlijk. Nou, ik begrijp dat wel een beetje, want de mensen denken, ja, er komt een grote varkensstal toch redelijk bij ons in de buurt. Natuurlijk gaat er een bestaande weg. En die kijken allemaal een beetje, wat betekent dat nou voor mijn persoonlijke situatie? Hoe ver woon ik erbij en hoe ver is het van het dorp af en dergelijke? En nou, we hebben dat vanavond met deze inloopavond hebben we onze plannen kunnen presenteren. En ik merk wel dat er toch ook wel een heel aantal mensen nu gerustgesteld zijn. Op deze locatie zijn bepaalde rechten qua ammoniak, qua geur en qua fijnstof, die zijn vergund. En we blijven op alle vlakken binnen de norm. Het plan moet nog officieel bij de gemeente worden ingediend, maar dat maakt Jeanette in ieder geval niet minder bezorgd. Ze vertellen heel veel, maar ja, eigenlijk wisten we dat allemaal al wel. Ja, nu, ja, we verder met protesteren, hè? Jullie houden niet op? Nee, ik niet. Altijd op de hoogte van het laatste nieuws. Download onze gratis app.